Dit strand zult dicht dat er festivals plakvinden en daar is net elke niet een blied mee. Nou, ik vind dat heel jammer. Want ik vind eigenlijk wel, kijk, zoals nou, waar kun je nou gewoon heen dat we vrij binnen. En nou ja, heel veel mensen natuurlijk ik maar ben. Als die in Ljouwert wennen, dan is dit toch wel eigenlijk een van de weinige dingen die dichtbij is. Als dan maken maas best vaker weer onderwijs. Nou ja, net iedereen heeft die gelegen niet, dat ze net een auto hebben bijvoorbeeld. Ja, dat vind ik heel jammer. Het is aan de ene kant wel jammer dat je dan niet op het strand kan zijn. Maar ja, ik vind ook wel festivals heel leuk, want ik vind de sfeer heel leuk van festivals. Dus ja. En wat betekent het dan voor jou als recreant? Want je kan er net jet in. Nee, nou ja, ik ben met de hond, dus dan meestal ga ik wel aan de andere kant. Dus bij de meeste festivals kan je wel aan de andere kant ook dan zwemmen. Dus dat, nou ja, het is wel in ieder geval leuk dat er een paar plekjes open zijn voor nou ja, dat je toch er kan zijn in het water. Voor Alex Leijstra, die het deze kiosk pacht, binnen problemen grutter. Hij wou net hier met de festivals binnen en krijgt naar eigen zin net genoeg compensatie. Hij moest bij zijn orders al jild lenen. Hij wil net voor de camera reageren, maar zijn gasten wel. Ja, ik vind echt dat daar maar een oplossing voor vinden. Die man die is hier altijd. En het festival is wat dat betreft dan maar even. Ik vind dat ze een oplossing voor vinden moeten. Ze moeten er maar in belussen. Dat zou vinden, ja.